Goedemiddag en welkom in het Habberiek in Bree voor de grote vastelovensoptocht. Het is bommetje en bommetje vol zoals je kunt zien, neven de stroten heen en we verheugen ons op een werkelijk geweldig schoenenoptocht. De eerste die altijd vooraf komt in de optocht van Bree, dat is de sponsorwagen. Want zoals je ook al zal begrijpen, in een optocht vastelovend zonder een goed aantal sponsors, dat is niet te doen. En de HAP als vastelovensgemeente, vastelovensvereniging, die is er dan ook zeer dankbaar voor dat ze ieder jaar weer opnieuw een beroep kunnen doen op deze mensen die dan een gulle financiële bijdrage doen aan een vastelovend in Bree. De eerste optochtdeelnemers, dat is vriendengroep Ken. Het kent bijna niet anders dan dat die ook aan een optocht meedoen, want dat doen ze al sunk jaar en dag. Het is wel, dit jaar zie ik eigenlijk maar een kennetje, want ze zien nog maar met z'n tweeën. En ik weet niet of ik me zorg moet maken, maar ze hebben ook nog blagen, kleinkikker, voor uw kerken gespannen. Ik weet niet of dat als kinderarbeid moet zijn, of toch meer als opvoeding voor de vastelovend. Ze hebben een warmtepomp. Zoals wel dukker gezag, en denk ik dat er niet wie het even zit, dat die van Ken die mannen er in dat warm bij zitten. Meneer de voorzitter van Ken, is het echt zo dat je bij Ken er allemaal zo warm bij zit? Ja, zeker. Wij zitten er zeker warm bij. We komen, dus er moet iemand een optocht opwarmen. Hè? Ja. Nemens van die andere groepen duidt er nemens gaat met mij, niks. We hebben extra de warmtepomp aangezet en we gaan het allemaal opwarmen. En dan zien ze geen broodleers, maar zo net in het begin moesten ze doorop kijken, dan zien we nog niet geweest. Staan ze te razelen, man. Dan zoek ik me maar vooruit maken dat je mensen er ook lekker warm bij zitten. En fijn dat je die belangrijke taak op hebt willen nemen, om mensen op te warmen. Dank ervoor. En succes, hè. De volgende die eraan komt, dat is ook een gekend optochtdeelnemer. Hij heeft er hele zwoele muziek bij, huur ik. Hij hield van van de prins dus. Achter het schoenmasker, daar zit Jeer Niese verborgen. Jeer die niet alleen ieder jaar furoren maakt in een optocht, maar dat ook zeker doet op carnavalszittingen van Den Hap, waar hij in de persoon van Kuip, van het duo Graden Kuip, wat leeft, dankjewel, daar ben ik heel blij mee. Hij heeft het iets anders geschreven. Ik zal het nog even laten zien. Dus je Tim. Wie het door weer bekijkt, weet ik ook niet. De volgende groep die eraan komt, die noemen zich de Doef. Ja, als ze zo'n naam heeft, dan lijkt het me dat het al heel snel gaat met vliegen te maken moet hebben. En dat hebben ze dan ook. Ze hebben een schoenenhelikopter gebouwd met als piloot Beer Knippenberg. Nu weet ik niet of dat de meest geschikte piloot is voor een helikopter, want Beer is eigenlijk wel een beetje een stuntpiloot. Maar ze vliegen de carnaval, of wie we dat in Limburg gewoon zeggen, de vasteloven door. Mij wordt wel op een zeer professionele manier door de Britse vastelovensstraten geloodst.
Maar hij kijkt er ook vreselijk serieus mee. Prins Tim geeft deze vastelovend de bal af. Dat heeft natuurlijk alles te maken met de prins van den Hap. Prins Tim de tweede, Tim Niens. Die handbalt in BSAC Heren 2. Daar staat de bal op het tweede plan in een Britse vastelovend op het eerste plan. Dit is een geweldig schoene groep met de jeugd, de handbaljeugd van BSC. Anne Grijn die ze onder hun vleugels neemt en ervoor zorgt dat BSC een schoon onderdeel is van de Britse optocht. BSC overigens, die ook nog eens aan het vergaderen zien of ze toch niet ooit eens de Boerenbroelf in Bree zullen gaan organiseren. En ik denk dat dat een prachtige club zou zien om een boerengezelschap neer te zetten. Dus we laten ons verrassen en we zijn weer een keer op de Boerenbroelf. Moeder en dochter Sandra en Jenny. De optocht in Bree kennen wel een opkikker gebroken. En daar zorgen ze voor. En eigenlijk hebben ze dat ook wel heel goed gezien. Want net zoals in meer plaatsen hier in de regio is het niet een vanzelfsprekendheid om iedere keer heel veel optochtdeelnemers te hebben. En moet zwaar gelukkig prijzen. Zeg het eens, Sandra. Opkikker gebroek of nee? Sandra. Heel blij, Suus. Ja, maar van dik wil ik altijd. Kijk eens, alsjeblieft. Lekker. Dankjewel, hè. Sandra. Ik mocht dat wel toch niet zeggen dat nou deze snoepjes stel ik dan zo proemen vingen vooral. Ja, zeker wel. Oké. Juist een beetje. Ik mocht dus eigenlijk gewoon niet met volle mond praten, want je hebt me wel heel veel snoepjes in de mond gedood. Maar ik ga het toch maar proberen. De drumband van Bree, ja, die zorgen natuurlijk sowieso altijd voor het juiste ritme in een optocht. En als je het ritme aanstekelijk vindt, ook toesbebank, swing gerust mee hier. Piet Hermans. Ja, tuurlijk zitten in een optocht. Meestal weet hij dat 3 dagen voor de optocht nog niet. En dan krijgt hij een enorme inspiratie
En hebben we werd gevonden om met een opdracht mee te doen. En Piet dus, zoals je kunt zien, duidelijk in een boomkweker. Piet, schreeuw ze meer boom, jong. Ja, dat is een boom! Wat een boom? Ben ik Een boom! Oh, Boom! ja, is goed. Nummer 11 in de optocht. Ja, dat huurt natuurlijk gewoon toes bij de jeugdvastelovend van Bree. De jeugdvastelovend van het MAF-centrum. Dit jaar een volledige damesgroep. Fantastisch gewoon. Onder aanvoering van prinses Lisa. En die meisjes, nou, die hebben laten zien dat de jeugd een partij vastelovend kan vieren. Waar ze al is ooiere hap of hebben alleen maar stinkend jaloers op kunt zien. Op zoveel energie als die er nog in gooien. En je ziet het ook nu weer. Die laten de Britse Habberiek en de wagen op een grondvesten schudden gewoon. En dat doen ze natuurlijk op een liedje, wat de Britse liedjes over het gewone heet, Kloekslaag. En dat zien de mannen van Naden Kwadraat, heten ze volgens mij. De Natenjes, de Kiet en dan nog het Naten Vingermannen erbij. Ja, en dan komt ze al heel gauw bij Naad in het Kwadraat. Kloekslaag dus, is het liedje. Giep, is de jeugd nog een beetje in toom te houden, want ik zie ze eigenlijk alleen maar swingen. Ja, daar ben ik jaloers op. Waar haalt je energie vanaf? Ja, de energie, ik weet het niet waar het vanaf komt. Het is echt bijzonder. Hij het zelf niet in mijn jeugd, maar Hallo Giep, je bent zelf nog piepjong man. Kom op. dat is ook weer hoor. Dat is ook weer hoor. Fijn was lovend. Dat is gelijk. Hey, hebben we er twee? Ja, wat zal ik daar nou eens over zeggen? Vorig jaar heb ik er een gesprekje mee moeten houden, want ze waren ervan overtuigd dat het hun laatste jaar was dat ze een optocht mee zouden doen. Ik weet niet of het aan mij heeft gelegen, ik denk het eerlijk gezegd niet. Maar gelukkig zijn ze tot één keer gekomen. Joep en Sean Wiene, Joep en Sean van Tompertoen, die staan in de krant. Ik zou moeten toch even vragen.
Hallo Joep. Jan. Ik ben heel blij dat je toch weer een jaar mee gaat doen. Dat is de laatste keer. Ja, de laatste gelegen. Kunnen we het er nog eens over hebben? Dat zou misschien wel eens kennen, ja. Ja, Zullen we het dan een keer doen onder een keur pilsjes, want we willen nu de optocht niet te lang ophooien. ja dat is meer goed. Heb je al eens drukker in de krant gestaan, Sean en Dich? Nee, dat ik weet, maar nu staan we er echt letterlijk en figuurlijk in. Ja. En dat doet je echt heel goed. Ik hoop dat je er nog drukker in staat. Misschien komt je er wel in de krant dat je weer eens een keer eerste geworden ziet in een optocht van Bree. Succes hè! MVC dames, weer een stier slechter. Oei, nu weet ik niet of dat heel beangstigend is. Ik hoop dat ze dan bedoelen dat ze een beetje ambitie hebben om in dat beroep te gaan fungeren. En niet dat ze erbij doelen dat er voetbalkwaliteit is, die het slechter weer. Maar natuurlijk wel bijzonder schoon gevangen deze woordspeling van de MVC-dames. En als ik dat zo zie, zal er verder worst wezen weer allemaal wat van haar aanneemt. Vooral de blagen, vind ik het ruig was wel lekker. Ze zoeken nog een vliemscherpe, ik denk vliemscherpe trainer. Nou, immers de ambitie heeft, meld u vooral bij MVC. En ik denk dan in eerste instantie bij de MVC dames. Want die kunnen wel een trainer gebruiken die scorend vermogen in dit team te brengen. Ik hoop voor u dat ze in deze optocht genoeg scorend vermogen hebben, maar ik heb er wel vertrouwen in. Ja, ik weet niet of nummer 15 in de optocht echt een tragisch verhaal is. Lisette Jansen is het. En Lisette, wat we eigenlijk kennen van de groep altijd de buufkes. Maar van die buufkes is niks meer van van een beetje Schaanse lijn. Ik ben niet alleen. Ha, wie is het? Ja, goed. Ja? Ja, Maar vind ze niet lastig dat die meisjes die nu in de steek gelaten hebben? ik heb er gelukkig nog 2 heuven, dat scheelt hè. Ja, en daar is er wel een voordeel van. De christen is veel tegenspraak van, hè? Ja, maar daar ken ik heel goed tegen, toch tegen wel? tegenspraak. Jawel. Ja. Nou, hey, Ik ben er ook wel een beetje van, dus... dat is wel fijn ja, eigenlijk. ja. Hey, succes hè. En houd die dames te vriend, ik kan ze volgend jaar weer goed meedoen. Ja, ik goed bij stemmen ook, joh hè. Mooi hè? Fantastische stem. Ja. Ik ga bijna voor zingen een liedje voor. Ja, dat ben ik aan het doen. Ben ik al aan het doen. Oké. Ik kom weer met mijn liedje. Ja, doe maar. Brei! Nou, kijk eens wie mooi wat we door hebben. Het boerenbroedspaar van Fanfare Sint-Goontje. Die morgen een super viers neer gaan zetten. Morgen de boerenbroeluf van Fanfare Sint-Goontje. Met het broedspaar Julia. Moet ik even toch gaan praten met deze mooie mensen. Wie is het me nog? Ja, kijk goed. Helemaal goed, ja. En ook al een beetje zin in. Nou, eerst vandaag natuurlijk duchtig vieren. Maar ook al een beetje klaar voor morgen. Hè? Ja, het begint stiers dichter in de buurt te komen, maar helemaal zin in. Ja, de geest moet toch niet zeggen dat het nu pas begint te kriebelen als er zo'n mooie meetje in de geest. Nee. Dus dat komt wel goed. Hey, nog even een korte vraag. We hebben het boerengezelschap van vorig jaar gezien. Die hadden we te moeten om het jaar daarna een kindje te laten kijken. Ik hoop dat je er wel iets meer vertrouwen in hebt. Ja, alle zijn verenigd. Eerst een broerlof en dan zien we er nog wel. Zeer verstandige uitspraak, Julia. Veel plezier, hè? Dank je. Er komt niks tussen os of os in. Want ja, de os, dat is natuurlijk het, zou je bijna zeggen, boekbeeld van Fanfare Sint-Goontje, oftewel Sint-Ollagundus. Want die organiseren ieder jaar een prachtig ossenviers in Bree. En ik heb geen idee hoeveel jaar. Want hij moet er minstens 50 zien.
De fanfare. Morgen zien ze allemaal in een borenpekje. Maar nu zorgen ze voor een hele mooie muzikale noot in de optocht. Dat zien zo'n ervaren muzikanten, die hebben niet snel de piep of de truit leeg. Even de partituren weer klaarzetten. En huppakee, kunnen we volgende liedje eraan. Als dat een voorbode is van de boerboel of morgen, dan swingt het morgen van 's morgens vroeg wie s'avonds laat. Quinn Smets, hij is onderkofferagent. Ja, wat zullen we er eens van zeggen? Hij ziet er een beetje angstaanjagend doet, moet ik zeggen, als onderkofferagent. Zoon van oud-prins Roy Smets. Ik weet niet of hoe het de koker van Quinn zelf komt of dat Roy ook een aanzienlijke bijdrage geleverd heeft aan dit onderwerp. Zou je maar kennen. Ik weet ook niet of we als ondercoveragent gaat uitzoeken wie dat zit met die stichting Werkkapellen en Veldkruisen. Denk het niet. De vriendengroep Viaduc. Ja, dat is ook weer zo'n groep die eigenlijk gewoon bij de inventaris van de Britse vastelovend en de Britse optocht huurt. Ze hebben in haar midden een van de prominente leden van Viaduct, Martins Tinus, zeggen we, Tinusdienst, de vader van prins Tim. En natuurlijk voert hij het woord bij Viaduct, die hun eigen engelbewaarder hebben. De dansen de nodige engeltjes daar bij het Viaduct Kronkzinnig. Wim Vergies, daar hebben ze de rol van duivel toebedacht. Oud wethooier Wim Vergies. Maar goed, die is voor de duivel ook niet bang om zo'n rol te nemen. Engelke Ton, heb je eigenlijk wel de juiste betiteling? Wist ik eigenlijk niet meer een bengel of een bingelke? Dat is relatief. Dat is net wie ze bekijken. Ja. Dan moet ik dat invullen? Er letters in, dus dat komt goed. Oh ja, dat komt goed. Ja, met Viaduct komt het sowieso altijd wel goed, hè?
Zeg, Duvel Wim, normaal huurt zich de Tugels toch niet Gerard Heng en nog huurt ze zijn tieners. Ja, maar daar zit je niet aan voor en nou. Ja, het volgende onderwerp, dat is wel een item de laatste tijd. Het is geregeld in het nieuws gekomen. En dat gaat natuurlijk over de Limburgse Fly. Dat die Europees cultureel erfgoed is. En Peter Maassen, die heet Limburgse Fly met een, zoals hij dat zegt, BGA label. Ik hoop dat een stuk of 50 Fly bezig heeft, want als ze die hier en door toch gaat aan de toeschouwers uitmodellen, dan heeft er aardig get nodig gezien de drukte. Het heel dikke Fly en kijk maar eens wat erop ligt. Het zal niet zo heel gemakkelijk aftrek vingen, die Fly. Moet ik je even gaan vragen? Het gaat niet zo heel goed met die Limburgse Fly vandaag volgens mij. Nee, ze lusten er twee wel, maar één niet. Ja, wie kan dat nou? Ja, ik denk dat het de groen is nog. Ach, de groen? Die moet even winnen binnen de gemeenschap. Hè. Oh ja. En die heeft zijn label nog niet bekeken, is Europees label. Ja. Maar volgend jaar, als hij leverancier goed zijn best uit, dan heet hij dit erbij met label. Ja, ja. En dat smaakt wel, dat moet gaan spelen. Nee, ik heb net gegeten, dat is goed. Nee, dankjewel. Nee, maar veel succes met uitdelen nog, hè? Nee, hoef ook niet. Nee, dank je. Nee. Ik heb daar toch in een tijd. Ik moet daar door met z'n allen. Ik heb het heel druk. Ja. Vergeet ze die kern niet. In een Britse optocht is het al jarenlang een heel goed gebruik dat er door bestuursleden van de carnavalsvereniging op gecollecteerd wordt tijdens een optocht. De gelden die ze daarmee ophalen, die zien niet voor de carnavalsvereniging. Die gaan linea recta een putje in en volgend jaar is dat weer een gedeelte van het prijzengeld voor de optochtdeelnemers. En dat is natuurlijk een prachtig groot initiatief van de NAP om dat zo te doen. En waarmee ze dan het prijzengeld voor de optocht behoorlijk omhoog kunnen krijgen. Keert om den hoek. De jeugd trekt nimmer aan het wagenbouwen. De jeugd zit op een bank en de ouderen trekken dan maar de wagen. Ja, het is een bekend gegeven, tenminste ook wel in het Habberiek, dat de jeugd niet vanzelf de vasteloven ingeet en de optocht ingeet als wagenbouwer.
En dat stelt Kieten ook. Bijzonder schoen aan de kaak, moet ik wel zeggen. En uiteindelijk hebben ze toch in een prima wagen in gezet, moet ik zeggen. Is natuurlijk toch een beetje sneu dat omaatje met de rollator dat ze die veel kerken spannen. Zal je dat die jongen doen even lekker gewoon zelf laten doen in plaats van dat je de kerk moet trekken? Ja, maar dat willen die allemaal niet meer. Ja, maar kunnen die niet met meer gepusht weer door te zeggen, nou kom op jongens. Ja, eigenlijk wel. Toch wel, ja. Maar die zitten de hele tijd alleen maar te gamen en die doen niks. Kunnen we die stomme gamespelletjes er gewoon afnemen dan? Ja, dat is een beter idee. Ja, ik heb het al tegen Ria gezegd, maar die durfde dat niet. Oh, ik zou een keer komen, gewoon doen we goed samen. Dan doen we het samen. Ja, dat is goed. Hey, succes hè. Ja. Kom op jongens, even allemaal de handen om en zo gebeuren. Doe het even zelf, doe de kip goed. Nou, stel het je lang zelf. Normaal. Ja, als het duurt, dan hebben we het trekken we ook nergens meer aan, hè? Wel een beetje jammer moet ik zeggen, dat ze dus maar willen trekken. De kamerui van de tunnel. Nou ja, de tunnel is wel eens groter geweest. Ze zien nog met z'n tweeën, Cyril Job en Stef Gommans. En ze hebben het erover, het stuk wat in de tietruk in de krant heeft gestaan, dat de gemeente Pierlemaas als opvolger van burgemeester Wilma Dielissen en een burgemeesterstuk met ballen. Nou, moet ik even vragen of je eigenlijk nog ergens ambities hebt om burgemeester te worden? Nou, die ambities te waarde wel, maar als ze zo gaat verder is lopen, dan schijt ze geen goed, want dan kan ze toch niet meer winnen van zwijnen. Nee, daar ben ik inderdaad wel met de grens, ja. Het gewicht al, de lijn gewicht al, dat is al een helder op. Maar ja, uiteindelijk zoeken ze voor een burgemeester ook gewichtige personen volgens mij. Ja, zeker dat. En als ze goede ballen heeft, is het ook naar mij genomen. Ja, misschien is het wel een goede kandidaat, wie weet. Ja. Zou je niet eens een tunnelburgemeester weer, dat zou kennen. Maar ik zie wel dat er nu een gewisse afstand tussen Ugon steden. Ik weet niet of dat erg is. Nee, wie lopen nu gauw aan. Ja, dat is goed. Kijk aan, kijk aan. Puk Hille en Lus Keulemans, die hebben een hele sterke band. En dat hebben ze. Natuurlijk prachtig om te zien dat de jeugd, de jonge meisjes, ook in de optocht meedoen. Mogelijk hier en daar een beetje gestimuleerd door ooiers, maar dat is ook heel goed. De volgende groep die we zien, dat is eigenlijk een verhaal apart. En dat zien ze eigenlijk al 40 jaar een verhaal apart. Het zijn de Trambelan Boys. Dit is hun tweede poging om met een optocht mee te doen. Vorig jaar hadden ze hetzelfde onderwerp. Gingen op zwang stiers moeilijker. Alleen vorig jaar kwamen ze niet meer als de eerste drie. Want je had een beetje een onwillige baby. En die goof er de brui aan. En toen waren we een optocht verig. Maar nu zie ik dat ze het in ieder geval al wie zeker de achtste drie gered hebben. En wat dat betreft doen die jongen ook echt hun naam hier aan. Want Trammelan Boys blikken het er toch wel echt geweest te zien.
Sjaak, wie vindt ze dat zo'n kinger? Heerlijk man, heerlijk. Ja, we gaan er normaal anders mee om, maar Is dat echt zo, hè? de opvang is heel moeilijk. Ja, ik zie het, ja. Maar het gaat er gewoon goed af. M&M zien weer in een optocht. Ook al voor de weet ik hoeveelste keer. Mieke en Mirte. Ja, dat zien ook twee dames die zo zeer zeker tot de optocht inventaris mogen rekenen. En zij zien lang van stof. Goedemiddag dames, ziet je nou echt altijd ze allebei zo lang van stof? Ja, dat doen we. We hebben de hele optocht praten wij. Ja. We raken niet uitgepraat. Nee. Maar gewoon tegen elkaar of ook gewoon even de mensen even de kant? Als we het over hebben wat ze aan hebben of zo. Hè? Ja. Van, oh kijk eens, je hebt een gouden box en het zal wel duur zien, zeggen wij dan. Hè? Maar is over het algemeen de Britse hap en haar binnenbal goed gekleed, vind je? Ja, ik vind zeker dit jaar en druk. Heel veel mensen en prachtig weer. Ja, maar straks ziet je ook, merk ik, gewoon met proten. Ja. Maar prachtige, mooie, zulke mooie kostuums gezien. Zo glitter, roze glitter. Zo mooi. Ik denk dat wij volgend jaar zo gaan. Ja, en dan doen wij een verjongingskuur en dan komen we opnieuw. En dan gaat je dan weer gewoon op niet shinen eigenlijk. Dat is het belangrijkste. Hey, en veel succes dames. Ja, we gaan lekker verder. Ja, doe maar. Ja. VZN komt eraan. Vriendengroep VZN. Vrienden zonder naam. Maar dat moet echt wel een naam hebben, deze vriendengroep. Want die zien eigenlijk al jaren achtereen bijna, nee, ik kan wel zeggen, zeker goed voor een van de topprijzen in de optocht en voor een topgroep. Ik denk dat ze pak een beet, nou zeker met 24, 30 man zien. En ze hebben het over met Vrouwlie aan de top, slijzen de spijker op de kop. En dat gaat er natuurlijk over dat het trio en de Rood van 11, de jeugd volledig vrouwelijk is. En vorig jaar heeft Den Hap de primeur gehad met een eerste adjudant, een vrouwelijke adjudant in het trio. Miranda Grubbe werd toen adjudant. En dat was ook zeer zeker een groot succes. Moet ik even gaan vragen, Dansbrietje? Heeft dat heel pijn gedaan, die beenharsen? Heel pijn. Ja. Heel pijn, ja. Maar je ziet... Ik snap nou hoeveel die vrouw dat zo druk doen, dat snap ik wel. Ja. Dat is er maar eens, maar nooit meer. Maar nooit meer, nee. Precies wie 6. Dans met mij. Is het anders? Yep. Moet ik even het vragen, Dansbrietje? Dat geven we ook boete vastgelopen dukker en zo'n rubberen laarzen en kaplaarzen rondgelopen. Is zo'n vies hoort man ik dan? Nee, nog niet. Maar als ik daar om tegen ga, dan kan het zo zomaar kunnen gebeuren, ja. Ik regel een privéshowtje. Ja. Uiteraard is de goede spreekstalmeester van VZN, Arno Smets. Ja, geeft hij de microfoon en dat schijnt niet meer goed. De wagen van sleutel 13 komt eraan. En die hebben ook als thema gekozen de opvolging van burgemeester Wilma Delissen.
En zij hebben bedacht dat een bekende Britse op sollicitatiegesprek gewoon bij Wilma. En dat toch bekeken wordt, we de niet een burgemeester moet worden. Nou, ik ben wel eens benieuwd. Wij zien als bekende Britse naar voren schuiven. Voor dit is toch niet een onbelangrijke functie. Ja, ze stellen voor Zoe Zonnemans, de huidige vorst. Moet gezag weer, hij is Preggers Brugman. Dus dat zou zomaar kennen. De man van Ellegraat, ja. Dit de laatste tijd ook wat dukker. De krant en zo gehaald, met van alles en nog wat. Heeft een gasbeuk geschreven. Maar ja, over allemaal woorden wat altijd zegt, dat weet ik eigenlijk ook niet. Toen Henkes, of Theo Hoeven, maar ja, Theo is eigenlijk meer in het ongedierte en ik weet niet, in de ongediertebestrijding. Dus ik weet niet of dat echt goed gaat bij de gemeente om dat zo te betitelen. Schiffingen, 12 graden, moet brei, Griek. We gaan weer. Nou Twan, en dat leefplein van jou, hoe zit het daar dan mee? Ik ben bang als ik wil maar zuren dat het geen van deze 4 gaat weren. Toen er toch echt alle 4 denk ik als zo moet interpreteren kandidaten met ballen zien. Dus. Maar we gaan het zien weer op gaat volgen. De Limburgse Fly Cup weer voorbij. Cultureel Europees erfgoed. Bloemenfly. Oud-prins Frits van der Horelse, oud-Fors Hapjes. Frits Timmermans, Frits van der Horelse. Samen met ons Fien. Die Limburgse Fly. Limburgse Bloemenfly. Rongdelen. Ze komen even scoren. Moet eerlijk zeggen, Frits, dat ze zoals Broener gebakken is. Goed hè? Dat is wel goed. Ja, goed. Het is goed gelukt. Ja. Ja, we zien ze bijna kwijt dus. Oké. Die happen die eten, dat wil ze niet weg. Dan kunnen ze wel aanbevelen, dus Bloemenfly. Goed gewoon, ja. Goed gewoon. Jim Lenders en René Lemme. Ze zien Trek en Trace. Ja, ze doen wel op een bijzonder schoon manier. Dat bij iedereen wel bekende woordje Trek en Trace, waar iedereen wel eens mee te maken krijgt, hij op internet gaat besteld. En dan moet je afwachten wanneer ze bij de deur plat lopen om het af te leveren. Terwijl ik denk dat eigenlijk Jimmy is trekker. En Trace loopt eraan. Meneer Trekwerk hier het pakketje niet kwijt. Heb je Trace gezien? Nee, ik heb Trace niet gezien. Heb je Trace nodig? Ja, behoorlijk. We een pakketje kwijt te raken. Oké. Als ik Trace gevonden heb, dan wil ik het even weten dadelijk. Goeiedag, Trace. Dag Jan, alles goed met jou, jongen? Wie trekt er eraan? Oh, stevig vandaag, stevig. Ja, stevig vandaag. Maar je wilt je pakketje niet kwijt? Nee, ik kreeg niks. Nee, ik kreeg helemaal niks. Wat vervelend nou. Succes hè? Goed, tot kijk al.
Ralf Knubbe met ons lokale weegblad. Hallo. Ja, hallo. Dat krijgen we gewoon niet meer. Of de moest ervoor betalen. Ja, ik hoor genoeg mensen zeggen, ja, hallo. Maar dat hoeven voor mij niet meer. Met dit trio voorop, deze week, laten ze ons in de steek. Dat zijn natuurlijk de jongen, de vrienden van prins Tim de Tweede van Den Hap. De Natiërs. En ze maken volgens mij allemaal grappen over een schone vastelovend. Er zitten nog de nodige muzikanten tussen. Want ja, prins Tim die maakt deel uit van een paar bandjes. Old Gin, Scheuriezer. Bandjes die ze geer op de fiches wil hebben, want die zorgen voor de nodige joeks. De mannen van de Natiërs die gaan volgend jaar de Borenboelef organiseren. Dus die hebben 2 jaar achter elkaar een hoofdrol in de Britse vastelovend. Dit jaar met prins Tim en volgend jaar als borengezelschap samen met de Natenvinger, Naat in het kwadraat, Borenboelef 2024. Jongens, zet hem helemaal neer. Ik ben er eigenlijk helemaal klaar, maar ik denk dat we gewoon onze prins even van de Prinsenwagen af moeten halen. Dat Tim maar eens even kan spelen. Dat is maar vraag, wat ik hem even kan halen. Ga ik Tim maar eens even halen, Tim. Ja, maar hallo, zit je echt zo afhankelijk van Tim? Ja, de huur zit het loopt compleet in de soep als Tim er niet is. We hebben iedereen geprobeerd een auditie te krijgen, maar het haalt hem niet. We zien echt gradeloos zonder Tim. Dat is in de steek laat. Geen Scheuriezer, geen Old Gin, niks. Nee, dit is allemaal voorbij. We moeten goed stoppen, want ja, dat krijg ik gewoon niet. Maar ik krijg het beste goed vastelovend vieren nou. Ja, dat gaan we niet maar doen, maar ja. Het kan je nou. Dat we de prins van de Prinsenwagen hebben gehaald. Dan kunnen we een aantal nummertjes net als mij spelen. Ja. Ja, dat wordt een lange intro. En ik weet niet of prins Tim daar veel van zijn hoge positie afkomt. Om de rol van prins Tim te spelen, komt natuurlijk nemens alles in aanmerking als Tim zijn broer is. Een rol die hem op een lief geschreven is. En wie weet, misschien landt het nog goed wel eens echt onder die verenmuts. Ja, dat zal ze hebben. Prins Tim, dus al die hele paniek op de wagen. Ja, ik weet niet wat er gebeurt allemaal, maar die hebben me nodig. Ja, precies, dus ga erheen, man. Nou, nu kunnen we het uiteindelijk toch nog goed. Want prins Tim gaat zelf de toetsen bespelen. Ja. En maakt zich het vastelovens bovenop. Daar staan de juiste vastelovens nooit in. Had je dan Daan er ook bij. En had je dat Maan en Daan. Kijk. Nou zit er eindelijk muziek in.
Nou, als er immers een feestje kan bouwen, dan is het wel daarna het eerste, dat is wel duidelijk. Ook al lukt het dan alleen maar met prins Timdiens, die de toetsen gaat strelen. En de verhap, de prinswagen vanop, verbijsterend achterloopt door. Want die kunnen nog ook niet weer, want die kunnen toch niet in optocht trekken zonder de prins naar binnen. En de mensen die nog een paar 100 meter bier aan de optocht moeten staan, ja, die zullen toch het geduld moeten hebben. Ja, het duurde even voor de man zoiets is, maar dan heeft het toch ook het confetti-kroon in beweging gekregen. Ze hebben nog een paar keer moeten manen wie het moet, maar dan is het eigenlijk de lukt het toch. Het prinselijk gezelschap van de school loopt ook mee met schoolprins Luc de Eerste en prinses Elise. Die delen natuurlijk ook mee in dit geweldig schoolfeestje. Ik hoop niet dat de mensen die een paar 100 meter hier staan denken, net dan op toch al voorbij is. Dat ze toch nog op de prinsenwagen wachten. En zeker ook op deze. Want dat is natuurlijk wel een bijzonder mooi feestje wat ze bouwen. Nee. Voor strapjes de 13e vind ik nou toch dat het genoeg is geweest. En dan kunnen we het prinselijk trio van de wagen halen, zodat de optocht toch door kan trekken. En dan zal de rest van het publiek het moeten doen zonder meer gestileerde muziek, want als Tim weg is, ja, dan gaat het er toch direct neven. Dankjewel Tim! Applaus voor ons hier zijn! We zijn je hersenen op de zin hier, man. Dat kan ik ook nog tippen. Ja la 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 la. Ja la la la. Stop maar. Roger. Dat die Tim toch gewoon los opeten. Ik wil verschil niet. Maar. Als ik deze stem te kunnen vervangen, dan moest ze echt wel heel goed. We zoeken de 2 minuten zwoele mannen.
We hebben er einde door in de tafel staan. Ja. Zeker er nog 2. Einde met de dubbele kin, de prins van ons. Ja. En de hele schattige adjudant van ons. Wat vinden we die nou? Ja. Dit trio is weer ingetrokken, de Sugar Daddies. Maar we zoeken nou, die hebben niet trio gepakt samen. Ja, maar ik heb van de week, vorige week de Sugar Daddies in MAF gezien. Ja. En ik moet zeggen, wat daar stond, dat was wel lekker moet ik zeggen. Dan is er toch in een week tijd gauw ingegaan. Ja, precies. Maar wie zoeken ze nou? Wie is groepies? Wie moeten die hebben weer? Wat doen we dat eraan? is wel lastig. Ja, en wie moet die handtekening pakken? De handtekening van hem hebben we al, van Michiel. We zoeken er nog van Tim Dit is heel gewillig. Dit is ja, maar slimmer dan eens maar dat is ook minder waard. Ja, precies. Ja, het blijkt toch echt wel duidelijk. Tim kan niet gemist worden bij Olzin. En Daan de kan niet gemist worden bij Toverland, want dan loopt alles van de baan door. Dat kan hem dus ook niet weer. Ja, en Maan, dat kan dus ook niet missen. Hij heeft een hap aardig het aangericht. De 2 jongens die hier net voor de Prinsenwagen lopen. Misschien kun je ze nog herinneren. De rechtste ervan, de Prins 2023, Prins Pier. En zien dat je dan Daan. Die hebben op de dinstveiling van Den Hap gedoog weet ze wat, er waren dins die ze kost kopen. Dat kostte nog een jaar bij Den Hap op een Prinsenwagen staan. En aangezien dat Pier en Jan Duif allebei een beetje verlotingsangst hebben, dachten die, dan willen we wel een beetje, dan kunnen we tenminste nog een jaar erbij blijven. Alleen ja, Den Hap heeft daar toch iets anders in gevuld. Ze mogen vuur oplopen. En dat hebben ze eigenlijk vorig jaar ook trouwens mogen doen. Dus dat past wel bij je. En met de Prinsenwagen van Den Hap zien we aan het ingekomen van de Britse vastelovensoptocht. Het prinselijk trio staat weer door, waar ze eigenlijk ook gewoon toesturen op een Prinsenwagen. Prins Tim in het midden, adjudant Maan, Martens links en Daan Brune rechts. 3 jongen die al een fantastisch feestje gebouwd hebben de afgelopen weken. En hebben laten zien wie de vastelovend een brei gevierd moet worden. En daar gaan ze nog wel even mee door. Liedje past wel een beetje bij dit trio. Liedje van de vrijbuiters. Die 3 jongens dat zien ook wel een beetje vrijbuiters. Die vrij en vastelovensgek door de Britse vastelovens gewoon. En met morgen nog een keer een Boerenbroedersdag. Daar zie je de laatste vastelovensdag in. Dan maken ze oktober weer samen met het boerenboetspaar van een boerengezelschap van Sint-Gontje, van de fanfare,
er een vastelovensviers van, wat je weer heel zeker niet gaat kennen. Dit was een Britse vastelovensoptocht. Dank voor het kijken. Ik hoop dat je er net zo van genoten hebt als ik, als wij hier allemaal, de mensen die net de kanker bestaan. En heel veel plezier nog in een fijne vastelovend. En heel graag tot volgend jaar.